topdrukte. Ja, dat had ik ook niet verwacht. Maar, ja. Het is de afgelopen weken wat rustiger geweest dan normaal. En het is nu sinds eigenlijk halverwege vorige week, toen de dooi een beetje intrad, toch echt heel erg druk geworden. En druk was het inderdaad bij deze wasstraat in Emmen. Waar normaal gesproken de auto's op een doordeweekse middag zo door kunnen rijden, staan nu automobilisten soms wel 20 minuten in de file voor een poetsbeurt. Graag schoon hebben, ja. Even weer netjes. Werd even tijd. Dus ik denk, dan is het zout eraf. Dat is veel beter voor je auto. Dus ik denk, straks gaat het weer vriezen en dan doe ik het niet. De pekel moet er dus af. En om de auto's goed schoon te krijgen, kiezen de meeste mensen voor een uitgebreid wasprogramma. Dat is de normale wassing, maar als extra dus speciaal met het oog op de pekel, de bodemwassing. Dat de hoge druk aan het werk gaat, halverwege de wasstraat, en die spuit eigenlijk de onderkant schoon. En zo verlaten de auto's weer schoon de wasstraat. Tot de volgende keer. Dan komt er weer zout op en dan ga ik hier weer naartoe.